Timeout. Ahora en timeout tenemos un gran norte junto con nuestros amigos Ostis Gibbs, directamente por de Holanda. O que nós vamos conversar com os equipos, aparentemente tem boa aí que trove aí na Holanda. Então nós vamos timeout. Quanto que se ninguém nós vamos back nós conversando com Ostis Gibbs. Televidente, dank je por quedando conosco, junto com o senhor Ostis Gibbs, diretamente por Holanda. Ostis, Montari. Montari, como vai, Clarence? Montari, Aruba. Hermano, botinho visitante bandi boy conta nos introduzir para nós quem está? Sakita Samuel van Beek, Sakita Masagradi, de vereniging die Hazekamp, Suelo Allanta Hazekamp, que men tá praticamente dono, que men me tá sentando com Steinbrenner, que não, e é também catcher também. É também catcher? Oh, great. Sim, correto. Laat me bij een team. Meneer Van Beek, goedemiddag. Goedemiddag. Het is bij ons goedemiddag, bij jullie ja, misschien een beetje laat. Bij ons avond. Maar kijk, ja. Kijk, hoe bevalt die honkbal u? Honkbal is ons leven. We spelen, ik speel het al 32 jaar. 32 jaar? Wauw. 32 jaar. Kijk, hoe is de situatie nu met Hazekamp? De situatie bij de Hazekamp is heel goed. We hebben heel veel nieuwe jeugd. De jeugd wordt goed opgeleid. En er is veel potentie om de club en de jeugd te laten doorgroeien. Over hoeveel spelers praten we hier? Ik denk dat inmiddels de club 180 leden heeft. Wauw. Rond de 180. Wauw. Hey, Ostis, ik ga met jou ook in Nederlands verder gaan. Ja. Oké met jou? Doe maar. Oké? Ja. Kijk, Ostis, jij bent aan de manager van de Hazekamp Top? Ja, oké. Ik ben manager van Heren 2 dit jaar. Vorig jaar was ik manager van Heren 1. We waren zoekkampioen. En dit jaar Heren 1 is kampioen geworden. Dus, en Heren 2 is ook kampioen geworden. Dat is iets dat nooit is gebeurd in Nederland. Bij geen vereniging. Dus wij zijn de eerste die dat heeft gedaan. En ik ben manager van Heren 2. Wat zijn de sterke punten van Heren 2? Samuel kan dat goed uitleggen. We hebben goede spelers. We zijn alleen dit jaar niet goed gestart. Het team was niet meer als een team aan het spelen. Gibbs was er niet vanaf het begin af aan de manager was weg. Bij. De manager is weggegaan. We hebben Gibbs gevraagd. Hij heeft ons een paar jaar geleden, in het verleden heeft hij ons getraind.
En we vroegen hem of hij ons opnieuw wou komen trainen. En vanaf dat moment heeft hij het team weer gebouwd. Motivatie, het team kwam weer terug. En de spelers zijn goed. Dus we hadden alleen nodig om weer als team te gaan spelen. We hebben geen wedstrijd verloren toen ik kwam. Vanaf het moment dat Gibbs is begonnen, 13 wedstrijden geleden, we hebben alle wedstrijden gewonnen. Wauw. En kampioen. Alleen we zijn slecht begonnen. We hebben 3 wedstrijden in het begin verloren. Maar vanaf het moment dat we goed waren, Gibbs erbij was, onverslagen. Wat zijn jullie projecties? Hoe projecteren jullie Hazekamp Heren 2 voor volgend jaar? Dit jaar zijn we gepromoveerd. We zijn terug in een hogere klasse. Daar speelden we vorig jaar ook. Alleen we moesten vanwege regels die de bond heeft gewijzigd, moesten we degraderen. Niet omdat we degradatieplek hadden, maar we zijn teruggezet door regels van de bond. En nu voor dit jaar de verwachting is, we gaan gewoon voluit door. En we gaan spelen voor promotie. Wauw. Televidente, la cosa importante molto cortica si quiero saber con Masco, de heer van Beek y Ossis Gibbs de Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank per aver conosciuto il signor Ossis Gibbs, meneer Van Beek, direttamente voor de Hollanda. Ossis, als jullie promoveren, en de heren 1 die gaan ook promoveren, de kans is... Ja. Vertel me hoe dat gaat, want welke divisie gaan jullie en welke divisie gaat de heren 1? Oké, kijk, heren 1 gaat naar tweede klasse. Heren 2, die zijn wij. Wij gaan naar de derde klasse. En het is zo als heren 1 niet kampioen wordt of in een hoge positie komt en wij in derde klasse kampioen worden, gaan wij naar de tweede klasse en zij gaan terug naar de derde klasse. En zij gaan automatisch heren 2 zijn en wij gaan heren 1. Is dit een regionale kampioenschap? Ik ga meer. Tweede klasse is regionaal. Het zijn 2 competities. Dus het is de helft van het land de ene kant, de helft van het land de andere kant. Dus die heren 1, kunnen zij nou in die landelijke competitie gaan? Zij gaan in die landelijke competitie. Oh, mooi. Dat is groot. En het is goed om te weten dat na de tweede klasse is eerste klas en dan hoofdklasse. Dus heren 2 gaat waar? Heren 1 gaat weer waar natuurlijk? Eerste? Heren 1 gaat naar de tweede klas. Heren 2 gaat naar de derde klas. Oké, tweede klas is ook regionaal? Ja, eigenlijk ja. Het zijn 2 competities, dus het is regionaal. Ja. Beide zijn regionaal? Ja. Kijk, jullie hebben een succesvolle organisatie achter jullie, Samuel. Hoe doen jullie dat? Hoe doen jullie dat daar in Nederland? De club is lang geleden opgezet. Mijn opa die is meer dan 30 jaar voorzitter geweest. Er is gebouwd aan een stabiele club. En de afgelopen jaren is er heel erg hard gewerkt aan de jeugd. Om jeugd aan te trekken en jeugd goed op te leiden. En een goed doorstroomprogramma te hebben voor de jeugd. We hebben een heren 3 team. En er zijn plannen voor een heren 4 team. Zodat de jeugd goede aansluiting heeft in de seniorenklasse. En zo proberen we vanuit de jeugd spelers op te leiden, klaar te maken. En we hebben dan klasses in mogelijk 5e, 4e, 3e en 2e klasse heren. Dus er is heel veel ruimte en potentie voor
voor talent. Er wordt gezegd dat degenen die met de jeugd werken, die zijn bezig in de toekomst te kijken om hun toekomst te verbeteren. Is dat gebruikelijk bij jullie? Ja, dus we hebben op het moment hebben trainers bij de jeugd die ja, gewoon zelf ook op hoog niveau hebben gespeeld. Dus ze kunnen de spelers echt goed opleiden. Gibbs, onder andere, hij heeft vorig jaar, het jaar daarvoor, heeft hij jeugdteams getraind. Die teams die zijn allemaal top gaan presteren. 2 keer zoekkampioen, 1 keer kampioen. En ik heb ze naar de Little League gebracht. En we waren op de 3e plek met mijn leiding. De jeugdteams zijn ingeschreven op het hoogste niveau. Ze spelen in het hele land. Ze spelen tegen de topclubs in Nederland. En ze presteren supergoed. Wauw. Wat is de... Doordat ze opgeleid worden, dat ze hele goede training hebben gehad van Gibbs. En ook van andere spelers die in het seniorenteam spelen. Waardoor ze heel snel leren, heel veel techniek en potentie hebben om door te gaan groeien. Wat is de magic touch bij jullie? Family. Ja, het is, we zijn één grote familie. Iedereen heeft respect voor elkaar. We hebben veel mensen die de club willen helpen. Nationaliteiten. Veel nationaliteiten. Er is heel veel animo, er komt veel publiek. Dus in Gelderland, ik denk, het is een van de grootste clubs. Wauw. Als is jou, ik ken jou beter dan meneer Van Beek, maar kijk, jou kennende, dit is gewoonweg, het was gewoonweg een challenge voor jou. Toen Samuel mij kwam vragen om te helpen. Ik was bij 2 wedstrijden gegaan, ik was aan het zien. En de manager heeft ze gewoon weggelaten. Hij quit. He was gone. En ik heb zelf gezegd, oké, ik doe het. Zeg maar, op 1 optie. Geloof in mij. En op de einde zullen wij in 1 of 2 zijn. En het is gelukt 1. Dus ze hebben hard gewerkt. Ik ben heel trots op ze. We gaan nu in 2 dagen gaan we naar Spanje voor een toernooi. Daarna hebben we gepland om volgend jaar naar Aruba te komen met Heren 2 voor een toernooi. Wow, dat is mooi. Televidenten from the horse's mouth. From Assis Gibbs en meneer Van Beek. Dus het in Jeno con Assis genannt causando furore naar Gelderland. Orbo de un lugar quizás futebol te manda na Holanda. Nós todos aí. Pero um lugar um tique mais grande. Wow, Assis, ik quero feliciteren Assis. Meneer Van Beek, u ook. Gefeliciteerd met de prestaties van jullie van dit jaar. Hopende dat volgend jaar het groter en beter wordt voor jullie. Thank you very much. Dankjewel.